Nee, ik heb het gewoon starten. Kijk eens hier, joh. Ik ben het gewoon aan het spelen. Die film is schot vooral. Waarvan? Duke Nukem? Schot even wie de motherfucker. Let's rock. Let's rock. Dang, those alien bastards are gonna pay for shooting up my route. Jawel. Maar ze u in zo, hè? Ja, maar ze aanzetten, ja. Oh, ik kan ze ook lopen, maar alleen met man, vroeger reed ik met een goede tijd. Inderdaad, ik heb wel zo'n verliezen met die pioekjes, ja. Zo even de tijd. Maar ik wil die controles, anders hebben we het geit niet. Where is it? Oh, A springen, hè? A, we springen. Dat de muziek ook. Ja, echt, hè? Ja, en dat is drukken. Ja, dat is zeker weer anders geweest. Nee, dat is niet anders geweest. Dat was toch veel makkelijker springen? Nee, ik weet. Ik herinner me dat ik vroeger altijd speelde. Oh. Nee, was ik zo vroeger voor Ja, ik heb dat spel op de telefoon ook gedaan. Ja, ik heb dat ook gehad. Dat is ook GTA 3 uit de Android gehad. Hey? Je zit in je mol. Het is wel lastig dat de titel aangepast. Ja. Oké, dank je. Goed hè? Niet goed? Handen. Hé, boven is de trap hoor. Is die leuk? Nee, boven is de exit, ja. Ja. Wat, weet je. Eat shit done. Lekker. Dat ziet er iets anders uit als bij Far Cry. Ja, echt hè. Ik kan ze niet naar links Steve of zo. Ja, ik kan een pornofilm opzetten hè? Ja, nee, echt gewoon. Of ja, beweeg een pleitje. Een beetje een knap. Kut. Ik kan er een leeg aanzetten. Dat is echt geniaal. Ik weet niet of ik Wat stand vliegen dan? Oh, ik ben doe het. Is er zeker niet de cheat geproefd wat ik zei? Nee. Zijn kop moet aanstarten. Nee, ik niet. Ik heb hier een atomic held opgeraapt, joh. Weet je wat hij is? In de secret area. Waar is de color uit? Ik ben nog in de secret area trouwens. Dat is hij. Nee. Dat heeft het vroeger mooi vonden hè? Dat is echt niet leuk joh. Ik kost ook wel hier zo van de left. Wacht hè. Hoppakee. Kijk eens aan. Die heeft de wc, dat is ook vet. Damn. Die muziekjes zijn ook ram irritant. Ik zit ook echt op eten. Deze trainer te pesten, hè? Ik heb maar 16 €. En dit vond ik vroeger super vet, dit hè. Oh, ik heb zichzelf kunnen zien, man. Springen, bukken, alles. What the fuck? Je hoeft echt met 2 keer te raken en met doen. Kut hem. Ga niet pesten. Dat is wat moeilijk man. Oh ja, zo'n testen. En die vrouw niet. Ja hoor. Zie je vrouw, je ziet alien. Much better. Shit op de wc. Ja, ik heb de verkeerde knop. Ah, much better. Oh, ik wil even klaar door de deur.
We kregen in één keer veel damage, man. Eerst in de porno verder. Hoe is dat? Oh ja. Dat is een graad in de flamoe steekt. Oh, graad in de flamoe. Ja man. Dus wat dit hoor. Stampen met je baan. Oh, muk even. Ik vind die stem een beetje op de van Arnold Schwarzenegger lijken man. Zie je nou Arnold Schwarzenegger doen? Nee, waarom moet ik jouw wapen vallen? Ik vond het wel vet gemaakt dat we zoals een lief hebben Dat is wel ik maakte zo'n deur op. hoe wil ik hier nog bestoken? Hey, dit ook. Bye. Don't have time to think of myself. Don't have time to Die band is gewoon vergeten. Ik ben binnen Hoi. kapot. Dan doe het man. Oh, lekker ding. I needed that. I needed that. Hey, we kunnen het lachen daar nog zien. Dat is against the layer. Ja. Goed denk je wel, nee. Goed en nee. Goed, left that 3 hè? Wat bleef? Left that 3 hè? Ja. Nee. Ja. En dan rechts zo op het laatste zo met de vloer zit dat ding hè? Zie. Hey, is dat spel ook een singleplayer? Maar ik level daar. Ja. Ik kan het alleen doen. Als je niet gemaakt voor alleen te doen. Ready for action. Ready for action. Ah, je hebt genoeg gebroken.